Hier. Não. Quero só rebelde. Quero só rebelde. Was denn da? Ik ben gewoon in de kamer toegemaakt. Ik hoor me, ik zou eigenlijk niet horen. Maar doe ik nog praat. Hij is mooi gehoord, mooi gebestaan. Wat hoort is wat, want je mag niet naar de zorg pakken. Als je daar niet staat, Laura staat. Dan drink je koffie, kop, jakken, stukjes brood. Als je daar niet laat, dan steek je voor kiezen en toon, je maakt je daar. Als je daar niet naar rug draait, dan je daar niet aan niet. Wacht een harde paard, dus goed in het paard. Je moet niet achter die mensen verstoten, voor die mensen zijn. Be the same as you are in the back in the front, same story. Die zien het nog, werd op kak gepraat, dan gaan in een aanzoeken kort. Als jullie hem ook niet wat jullie kunnen kost, oh. Dat is niet als zaak, dan gaan niet dood worden, dan gaan jullie water drinken, ijswater. Dat ook nog wel, hou het toch, zit daar die lucht klaar. En dan står die brandkerel weer nog goed worden. Maar om gewoon die jaren te komen, hoe trekt er het nou? Dat is bijna onverkracht. En de keer trappen in de kom en de trappen niet te doen. En de trappen is heel verkracht. Praat niet die fucking street mee, maar als Laura niet hier is, is het anders. Om als Laura hier is, is het zin. Maak om hoe je het moet kaarten. Maak er een reg, die toilet no block, hoefspan door. I'm a shit maker, of a shit breaker, something like that. Ik kon nog niet verder. Als ik nou nog niet kan horen op daar, dan nog niet wie die foto's is, kwijt aan. I don't work, then they come sell. And sell me spandol, ik trainen geprot, kak, stunk, like hell, no. Ik worry niet. Ik heb het gekiezen aan het maar doen in mijn leven. Aan mensen gemors en kakwerk. Als je ook toiletblok op je legt, is het gerecht maken. Plek kan je ook betalen, je ook niet veel betalen. Ga je even stiekem nog gaat, ik ben een schakel. Ik heb zo bij. Although God is niet energie. Al wat ik zeg, dank je vader, ik zie met haar genade kracht. Ik zie met haar energie, dat ik opstaan in de zon kan zien, in de wind kan zien. Dat is God. Hier is nou apart, het is niet, het is wat zwaar voor de kop van je kaart wat helpen. Ja, ik denk zo. Ik ben gewoon gehoord op het Engels niet. Nee, hoor, weg voor die waarheid. Ik kan het niet stiekem, ik voel hem te zeggen. Knap, die man, ik kan niet horen, ik kan niet praten, maar die waarheid ik kan hem zien. Ik ga op praten kijken, ik ga dan praten, ik ga horen praten. Alle die horen me, baie beter. Ik kon gevoelen dat die stap wat aan te met de nieuwe boy. Het maakt het zien, dan go. Je problemen voor koolwater. Ja, dat is niet koolwater. Dat bleef is dat ook nooit zou wezen. Die laatste keer wat ik ook mag vragen. Dat komt van ons van de leden. Oh. Ja, die mensen toilet zakken. Maar ook, moet niet veel lief zomerij water in. Hier is je maar allerlei water waar elke man gaan betalen. Vrouw niet zelf daarvoor. Maar ik kan niet maken me nog baas, je weet. Erg als ze zo gaan, moet ze zo gaan tot het einde van haar leven, want ze is nog baas om dood te gaan, ze is zo gaan. Nou stress ze voor kak nog. Maar ook een vrouw die water. Dat is ook niet belangrijk die minister daar is. Ja, ik moest los. Je moet niet gewoon stress voor kak, maar dat werkt niet zo. Van morgen. Vamos a ver si no puedo dar por paso. Vamos a ver si
Só digo baixo, já acabei de ser por baixo. Era só baixo, mas como isso é um mas era vida de estresse. Não uma vida de tipo da mura gostar. E acaba de tirar com isso um caminho. Era muito muito caro para o esse era caro. Mas bota ex-baixo, de pau que eu como vai me quero bem tudo me já para França dão e já vive que eu parte. Mas eles me deram morto no ano. Era da que como não sabia a área da que me isso para mim. Não me sou por todo por gritar por trás. Tanto me mata. Eu play, muni mucas. Mucas para não mucas, já não paga raso. A gente raso mas vamos onde está far. Musset me ele raso leister. Mijn moeder slaapt, dus hij is nu antwoorden. Mijn moeder record. Ze slaapt soms even na weer opstaan. Of laat maar echt moeder. Moet geraas zijn. Ik moet geraas, maar wanneer je gaat met aan voor jezelf. Want je is leaks vandaag. When you are in the next month, I'm also like you, leaks. Government will look after me because now I'm supposed to look after myself. Daar is nog wat trokken. Daar gaan nog lang voorbij. Je kan elke hoek en draaien van die wereld. Op elke corner wat er staat. Doors will open, doors will close. This door can close forever. Zullen niet jouw woord maken. Pogie boy. Ja, ik zie het aan van.